Na een knetterende ruzie is de PvdA-fractie 2 zetels kwijt. 2 Turks-Nederlandse Kamerleden gaan zelfstandig verder. Onenigheid over de integratiekoers van de Partij van de Arbeid is de reden. Verder in het nieuws vandaag. Internetbankieren kost banen bij ABN AMRO. En als hij komt, dan mogen alle leden het ijs op. Goedenavond. Na de knallende ruzie in de Partij van de Arbeid-fractie gisteravond bleef het vandaag lang stil. Althans aan de kant van de 2 Turks-Nederlandse Kamerleden die geen deel meer uitmaken van die fractie. Woedend omdat ze excuses moesten aanbieden voor hun uitspraken over minister Asscher. Die zou niet bezig zijn met integratie, maar met uitsluiting. Na hun turbulente vertrek gisteravond was het vandaag dus lange tijd stil, tot ze zich vanmiddag melden via Facebook. Wij blijven in de Tweede Kamer om de strijd tegen verruwing, verharding en verrechtsing voor te zetten. De komende periode gaan we de reacties die ons bereiken peilen om een nieuwe beweging te starten. Minister Asscher is niet onder de indruk van het opstappen van de 2. Dat is heel jammer, maar dat is echt aan die 2 mensen en aan wat er verder tussen hun en anderen is voorgevallen. Mijn beleid is een positief integratiebeleid met plek voor iedereen. Maar we komen nergens als je dan nooit iets mag zeggen wat misschien iemand gevoelig vindt. De aanleiding voor het conflict is een onderzoek uitgevoerd in opdracht van het ministerie van Sociale Zaken. Onderzoek naar de integratie van Turkse Nederlanders en de rol die Turkse maatschappelijke organisaties zoals Mili Gurus en Gulen daarin spelen. Onderzoekers concluderen dat die organisaties de integratie van Turkse Nederlanders positief lijken te beïnvloeden, maar ook dat ze ondoorzichtig en politiek gestuurd zijn. En minister Asscher noemde dat laatste onacceptabel en wil verder onderzoek. De 2 PvdA-Kamerleden vonden dat veel te ver gaan. Ja, Ron, in Den Haag. En dus volgde dat conflict met de rest van de Partij van de Arbeid-fractie. Was dat onvermijdelijk? Ja, dat kan je wel zeggen. Wat er gisteravond gebeurde, daar kon je op wachten. Er was al een langlopend conflict over de integratiekoers van de Partij van de Arbeid in de Kamerfractie. En het ging daarbij soms echt hard tegen hard, hoorden we vandaag. Nou, wat gebeurde daar dan? Dinsdag is het eigenlijk al geëscaleerd. Toen moest de Tweede Kamerfractie van de Partij van de Arbeid een debat voorbereiden over het integratiebeleid van minister Asscher. En Asscher zegt eigenlijk, mijn beleid is heel simpel. Als je hier bent, moet je meedoen en je moet dat in alle vrijheid je keuzes kunnen maken zonder de lange arm van wie dan ook. Of het nou de islam is of de Turkse regering. Nou, iedereen eigenlijk in de Partij van de Arbeid-fractie is het met die andere, misschien wat hardere koers van Asscher eens. Behalve de 2 nu opgestapte Kamerleden die dan al heel snel zeiden, ja, dat is een soort PVV-agenda die de Partij van de Arbeid nou uit gaat voeren. En bovendien voelden ze zich ook nog eens verplicht door hun achterban om op te komen voor die organisaties waar Asscher het nou juist op had gemunt. Nou, dat waren alle ingrediënten voor een conflict wat gisteravond dus fel tot uitbarsting kwam. Na een emotionele fractievergadering gisteravond zijn Tunahan Kuzu en Selçuk Öztürk uit de PvdA gezet. De 2 Kamerleden van Turkse Komaf noemden het beleid van Asscher uitsluitingspolitiek. En dat ging de fractie te ver. Vanavond heeft de gehele fractie een klemmend beroep gedaan op de 2 fractieleden om het vertrouwen uit te spreken in de lijn van de Partij van de Arbeid-fractie en in de minister van Sociale Zaken. Daar hebben zij helaas niet aan willen voldoen. En daarmee hebben we de conclusie moeten trekken dat onze wegen zich dan scheiden. Dit is een dieptepunt in de geschiedenis van de Nederlandse democratie. Gekozen Kamerleden zijn gepoogd monddood te maken door een verklaring te ondertekenen waar zij niet achter konden staan. Er zijn mensen die zich tweederangs burgers voelen. Dat kan niet in de Nederlandse democratie. Dat kunnen wij niet accepteren. De 2 vinden dat Asscher te kritisch is op Turks religieuze organisaties in Nederland. Die onderhouden nauwe banden met het moederland. Zo krijgt deze moskee in IJmuiden iedere 3 jaar een nieuwe imam uit Turkije. Asscher onderzoekt of er sprake is van te veel inmenging. Je wil wel dat mensen hun eigen keuzes maken. Wat geloof ik? Wie steun ik? Welke politieke partij steun ik? Houd ik van een man of van een vrouw? Dat zijn keuzes die in Nederland ieder mens zelf mag maken en die niet door anderen beperkt mogen worden. Maar heeft u het gevoel dat dit soort organisaties beperkend werken op Turkse mensen in Nederland? Ik wil heel graag zeker weten dat dat niet zo is. Asscher betreurt het vertrek van de 2 PvdA-leden, maar zet het onderzoek naar de Turkse organisaties gewoon door. De Kamerleden om wie het gaat zijn allebei met veel voorkeurstemmen in het parlement gekomen. Tunahan Kuzu kreeg meer dan 23.000 voorkeurstemmen. Selçuk Öztürk kreeg iets meer dan 10.000.
Zijn dat vooral stemmen die komen uit de Turkse gemeenschap? Dat weten we niet. Dat wordt niet geregistreerd. Maar uit opinieonderzoek weten we wel dat bij de statenverkiezingen in 2011 bijvoorbeeld ruim 50% van de Turks-Nederlandse kiezers op de Partij van de Arbeid stemden. Ron, hebben ze een probleem bij de Partij van de Arbeid? Ja, natuurlijk hebben ze dat. Ruzie is natuurlijk nooit goed voor een partij. En al helemaal niet als het gaat over wat de open zenuw van een partij is. Bij de Partij van de Arbeid is dat het integratiedebat waar al jarenlang over gediscussieerd wordt. En als daar dus ruzie over ontstaat, is dat heel pijnlijk voor een partij. Omdat het tot afsplitsingen kan leiden, zoals we hebben gezien. En we weten natuurlijk ook niet wat het effect hiervan is bij die toch aanzienlijk Turkse achterban Precies. van de Partij van Arbeid. Ja, want dat is de vraag natuurlijk. Gaan die Turkse kiezers zich afwenden van die partij? Ja, dat weten we niet. Je kan natuurlijk aannemen dat er een aanzienlijk deel zal zijn die zeggen, nou, als zij weg moeten, dan hoef ik ook niet meer bij die Partij van de Arbeid te zijn. Het kan andersom ook zijn dat anderen zich juist weer aangetrokken voelen, omdat de twee toch bekend stonden als conservatief. En die misschien anderen weer zeggen, nou, als zij weg zijn, is voor mij weer een reden om erop te stemmen. Wat wel heel belangrijk is om te signaleren, is dat de Partij van de Arbeid had natuurlijk jarenlang het imago dat het een partij was van pappen en nat houden, dat ze wegkeken. Ze lijken met dit besluit van gisteravond daar toch een beetje bij weg te komen. De meeste Partij van de Arbeid-leden voelen zich daar prettig bij. En de vraag is natuurlijk, ja, gaat de allochtone kiezer zich daar binnenkort ook prettig bij voelen? Ron, vanuit Den Haag, dank je. Ja, hoe schadelijk is dit voor de Partij van de Arbeid? We zagen net al hoe populair die partij is in de Turkse gemeenschap. Of na gisteren misschien hoe populair die partij was. De Mevlana Moskee in Rotterdam, de stad van Kamerlid Kuzu. Ja, ik vind het gewoon buitengewoon jammer, want ik denk dat ook de Kamerleden hun eigen mening naar voren moeten brengen. En dat ze gezamenlijk tot een oplossing kunnen komen. En ja, en dat is niet gebeurd. Zou u nu nog een keer op de Partij van de Arbeid stemmen, na dit? Nee, ik zou niet over het PvdA stemmen. Nee. Dus ja, je mag je mening niet zeggen, dus in de PvdA. Talib Aydemir zat 8 jaar lang in de gemeenteraad voor de Partij van de Arbeid. Als de partijleiding niet van mening verandert, zegt hij zijn lidmaatschap op. Iedereen stond echt close ten opzichte van de Partij van de Arbeid. De Partij van de Arbeid was, dat is nog even dubieus, een partij die midden in de samenleving staat en stond. Er zijn raadsleden en politici die serieus denken over het opzeggen van hun lidmaatschap. Plus een zetel die ze hebben in de raad, in wat voor stad dan ook. De Partij van de Arbeid is blij met de grote achterban van kandidaten. Maar geeft steeds minder ruimte om de belangen van die achterban naar eigen inzicht te behartigen, zegt politicoloog Vermeulen. Je ziet inderdaad dat deze politici wel populair zijn onder een bepaalde achterban die veel stemmen trekken. Dus dat is voor partijen wel interessant. Aan de andere kant, tegelijkertijd, die populariteit is ook het probleem. Want? Want dat betekent dat ze een sterke band hebben met een bepaalde achterban die ook dingen vraagt. En die soms ook over heel veel thema's anders nadenkt. En dat zie je wat hier gebeurd is, denk ik. Het zal de Partij van de Arbeid Turkse stemmen kosten. En veel Turkse kiezers zullen helemaal niet meer gaan stemmen, zegt Vermeulen. Maar niet iedereen denkt er zo over. Ik ben 54 jaar hier. Ik altijd Partij van de Arbeid. En blijft u dat doen? Inderdaad. Morgen moet fractieleider Diederik Samsom op campagne. Dan moet hij samen met zijn collega's van andere partijen kiezers proberen te werven voor de aankomende herindelingsverkiezingen. Minister Hennis, de minister van Defensie, vindt dat Rusland zich steeds, wat zij noemt, assertiever en agressiever gedraagt. Dat zegt ze naar aanleiding van een incident van gisteren. Toen onderschepte Nederlandse F-16's boven de Baltische Staten een Russisch transportvliegtuig. De Russen laten zich zien op vele fronten en dat is op zich zorgelijk. Ja, op zich is dat zorgelijk. Ze blijven zich maar laten zien. U zei een paar weken geleden ook van, nou, hè, dat is, gebeurt niet heel vaak. Het gebeurt steeds vaker. De assertiviteit of eigenlijk agressiviteit van de Russen, ja, dat is niet nodig en begint ook zo langzaamaan wel te irriteren. Ja, en het begint te irriteren en dus? Ja, en dus spreek je elkaar daarop aan. Maar goed, wij grijpen gewoon in en we zijn alert. Dus ze hebben echt geen vrijbrief in ons luchtruim en ook niet in onze wateren. Voor de Russische president Poetin wordt het een paar grimmige dagen. Hij is op bezoek in Australië bij de G20, top van grootste industrielanden. Duitse bondskanselier Merkel is daar ook al en ze heeft een gesprek met Poetin in haar agenda gezet. Een gesprek over de strijd in Oost-Oekraïne en de rol van de Russen. Want ondanks een staakt het vuren zijn er steeds meer berichten over gevechten en ook steeds meer meldingen over Russische legervoertuigen.
Het zijn dit soort beelden die de Russische president in verlegenheid brengen. Militaire voertuigen die zonder kentekens door het oosten van Oekraïne trekken. Ook vandaag zijn ze weer gezien, ditmaal door waarnemers van de OVSE. Indeed, the OSCE Special Monitoring has witnessed and observed at three occasions columns on the territory controlled by the rebels. The OSCE Special Monitoring Mission cannot verify or comment upon where these columns origin from. And it's not up to us to speculate as to where they might come from. De OVSE vertelt het dus niet bij waar die konvooien vandaan komen en onder wiens bevel ze staan. Wat dat betreft is de NAVO een stuk duidelijker. Het zijn Russische militairen in Russische voertuigen met Russische wapensystemen. Als je de aantallen ziet, de staat waarin ze verkeren en de geavanceerdheid, dan lijkt dat in dit geval een gerechtvaardigde conclusie. En dat brengt president Poetin in een lastig pakket, net nu hij op het punt staat de wereldleiders te ontmoeten op de G20 in Australië. Конечно, это противоречит самому принципу и деятельности двадцатки, но и не только деятельности двадцатки и принципам работы двадцатки. Это противоречит международному праву, потому что санкции могут быть введены в рамках Организации Объединенных Наций и его Совета Безопасности. Hoe dan ook zal het Poetin de komende dagen aangerekend worden dat Rusland te weinig doet om de vrede te bespoedigen. Vandaag namen Kozakken een grenspost in Oost-Oekraïne in ten koste van het Oekraïense leger. Het zoveelste teken dat de wapenstilstand die werd afgesproken in september feitelijk in duigen ligt. En er is ook nog op de valreep ander nieuws uit de Oekraïne. Er zou een akkoord zijn tussen Nederlandse onderzoekers en de separatisten over het bergen van de wrakstukken van vlucht MH17. Correspondent David-Jan Godfra in Donetsk. David-Jan, hoe zit dat? Er is inderdaad een akkoord gesloten. Dat betekent dat die Nederlanders op zondag kunnen beginnen met de berging van die wrakstukken van de MH17. Ze krijgen ook bergers van de lokale autoriteiten, hier van de lokale hulpdienst ter beschikking en materieel. Het enige wat nou zeg maar die berging van die wrakstukken nog in de weg kan zijn, is dat er weer gevochten gaat worden op weg naar of in het rampgebied. Dat moeten we afwachten, maar ze kunnen in ieder geval zondag in principe aan het werk. Maar een overeenkomst met de separatisten, daar wilde Nederland officieel toch helemaal niks mee te maken hebben? Nee, dat klopt. En officieel is het dus ook geen overeenkomst met de separatisten. Wat de onderzoeksraad heeft gedaan is een contract afsluiten, een protocol afsluiten met niet de separatisten als politieke eenheid, als regering, zo je wilt, van deze Volksrepubliek Donetsk, maar met de hulpdiensten van Donetsk. En dat vindt de Nederlander, dat vindt alleen de Nederlandse regering, dat vinden de Nederlandse autoriteiten en de onderzoeksraad kennelijk geen afspraak met de separatisten, omdat het gaat, ja, zeg maar, om de lokale brandweer. En dat wordt dus kennelijk niet gezien als erkenning van de regering van de separatisten. En dus is deze afspraak gemaakt. David-Jan, dankjewel vanuit Donetsk. Dat ze er in België serieus rekening mee houden dat de stroom af en toe uitvalt deze winter, dat weten we. Maar nu blijkt dat ook wij daarmee te maken kunnen krijgen. De Belgen hebben problemen omdat 3 van de 7 kernreactoren die ze hebben eruit liggen. Een paar uur per dag geen stroom in België zou heel goed kunnen. Maar misschien gaat bij ons, aan deze kant van de grens, het licht ook uit. De grensstraat in Essen. Aan de ene kant wonen Belgen, aan de andere kant Nederlanders. Maar aan beide kanten hebben ze hetzelfde probleem. Is dit Nederland of België? Dit is Nederland. Waar komt die stroom vandaan? Uit België. Oh-oh. Ja, oh-oh. Bijna 50 Nederlandse huizen hier aan de grens krijgen stroom uit België. En riskeren dus ook dat de stroom er deze winter afgaat. Als er een stroomtekort is, heb ik een groot probleem. Waarom? Ik heb ook een eigen bedrijfje. Ik geef kinderfeestjes met chocolade. En als ik geen stroom heb, kan ik geen chocolade maken. Natuurlijk worden de Belgen zelf het hardst getroffen. Alle Belgische gemeenten, ook Essen, hebben een noodplan. Vooral straks bijvoorbeeld de alarmsystemen uitvallen of de rolluiken van de brandweerkazerne niet meer opengaan. Er gaat van alles uitvallen. Liften kunnen uitvallen, spoorwegovergangen gaan geblokkeerd worden. De NAF-stations, benzinestations zullen niet meer werken. De geldautomaten zullen uitvallen. Dat wordt chaos hier. Nee, wij gaan er alles aan doen om chaos te vermijden. Daarom bereiden we ons juist heel goed voor. Essen heeft zelfs opvangruimte geregeld in Nederland. De Belgen dreigen bij een koude golf al snel een paar uur zonder stroom te zitten. Dan kunnen de bewoners van Essen hier terecht.
Dit is ons noodopvangcentrum. We hebben dat afgesproken met de gemeente Roosendaal. Zij stellen dat ter beschikking en het is hier lekker warm, dus kunnen ze een Belgisch biertje drinken, onze mensen. In Nederland? In Nederland, ja. Bij onze buren. Alle gemeentes in België hebben folders uitgebracht met informatie voor burgers en oproepen om radio's op batterijen in huis te hebben, zaklampen en ook lucifers en kaarsjes om die donkere uren deze winter toch een beetje goed door te komen. En dat geldt dus niet alleen voor de 10 miljoen Belgen, maar ook voor de tientallen Hollanders aan de grens, bij wie deze winter ook het licht dreigt uit te gaan. Een paar duizend scholieren en studenten hebben in Den Haag gedemonstreerd tegen het leenstelsel. Ze zijn bang dat jongeren uit arme gezinnen niet meer kunnen studeren. De kans dat het protest iets uithaalt is klein. De Tweede Kamer heeft er al mee ingestemd en ook in de Eerste Kamer is er een meerderheid. De Afrika Cup wordt georganiseerd door Equatoriaal Guinea. Het toernooi zou worden gehouden in Marokko, maar dat land gaf de organisatie terug vanwege de ebola-uitbraak. De Afrika Cup wordt gespeeld in januari en februari. De Nederlandse economie is het afgelopen kwartaal een beetje gegroeid, 0,2%. Nou, fragiel is wel het woord dat hier op zijn plaats is. We hebben groei, laten we daar blij mee zijn. We krimpen niet verder, maar we hebben natuurlijk meer groei nodig om iets aan die werkloosheid te doen, om te zorgen dat er meer mensen aan de baan komen. En dat zien we op dit moment niet. Nederland heeft een belastingovereenkomst gesloten met koffiegigant Starbucks, die waarschijnlijk niet door de beugel kan, zegt de Europese Commissie. Door de deal hoeft het Amerikaanse bedrijf hier minder belasting te betalen. De EU moet er nog definitief een oordeel over vellen. Starbucks moet dan mogelijk het onterecht gekregen belastingvoordeel alsnog betalen aan Nederland. Bij ABN AMRO zeggen ze dat ze er zelf van opkijken hoe snel we met z'n allen overstappen op internetbankieren. Vooral de mobiele app geeft het digitaal bankieren een enorme versnelling. En dat kost banen. ABN AMRO schrapt 650 tot 1000 arbeidsplaatsen, vooral bij bankfilialen. Want daar hebben ze steeds minder te doen. Gebruikt u nog wel eens een bankfiliaal? Gaat u daar nog wel eens naar binnen? Alleen maar als het nodig is. Bijna nooit is. Bank, ik denk afgelopen april. Voor zo'n adviesgesprek. En verder kom ik er nooit. Eigenlijk alles online inderdaad. En als ik iets moet weten, dan bel ik ze. 50 euro van de manier is hetzelfde als 50 euro van het kantoor. Precies hetzelfde. Het is deze trend die maakt dat er voor deze bankmedewerker steeds minder werk is. Geen stortingen en opnames meer aan de balie, maar adviesgesprekken over kredieten en hypotheken. Maar dat willen we ook veel meer digitaal maken. Gaat nu allemaal nog voor een groot deel ook in enveloppen enzovoort. Kan allemaal veel klantvriendelijker. Dus het is wel degelijk iets wat de klant gaat het niet, ja, niet onpersoonlijker vinden. Die wil dit, die wil deze ontwikkeling ook. Het is echt klantgedreven wat we hier doen. ABN AMRO zet fors in op bankieren online. Er wordt 150 miljoen geïnvesteerd in nieuwe toepassingen. Nu bij ABN AMRO. Een persoonlijk hypotheekadvies via de webcam. De bank trekt zich terug uit de winkelstraat. Daar is er nu ruimte voor de concurrent. Voor de crisis zaten we ongeveer op 170 winkels. Maar die waren vooral gericht in het oosten van het land. Tegenwoordig zitten we door heel Nederland, ook weer met ongeveer 170 winkels. En daar willen we nog tientallen bij openen. De 7000 ABN AMRO-medewerkers die nu nog in een bankfiliaal werken, ze horen komend jaar wie van hen mag blijven. Het begon eerder deze week allemaal zo mooi, maar nu is het toch een beetje nagelbijten bij de Europese ruimtevaartdeskundigen. In grote spanning wachten ze op nieuws uit de ruimte. Is de ruimtelander Philae nog in leven? 2 dagen geleden landde Philae op komeet 67P. En zo vlekkeloos als op deze animatie ging het niet. Hij stuiterde een paar keer, kwam waarschijnlijk terecht naast een rotsblok dat de zonnepanelen gedeeltelijk afschermt. Dit is een foto genomen op 500 miljard kilometer van de aarde. Toont een deel van de poten van de lander van de komeet. Op de komeet. Vandaag is de boor van de Philae de bodem ingegaan. Daarna ging het contact verloren en het is onduidelijk of de meetresultaten de aarde bereiken. We shall know this evening. And this will be very, very exciting. We are not sure whether the batteries are still have enough energy so that we can transmit these data when we will get the contact again this evening. Ja. En hopelijk vanavond meer nieuws dus over de Philae. Een aanpassing in een Nederlandse traditie waar voor de verandering nou eens niemand over valt. In Friesland doen ze dat. Alle 30.000 leden van de Elfstedenvereniging mogen voortaan het ijs op als er een tocht komt.
meer deelnemers. Dat betekent volgens het bestuur niet dat het lastiger wordt om die tocht te houden. Voorlopig gebeuren er nog heel andere dingen bij het water van de Friese Elfsteden. Maar mocht de Elfstedentocht er ooit nog eens komen, dan is er goed nieuws voor de leden van de vereniging Friese Elfsteden. Wij gaan voorstellen om het onderscheid tussen leden met een startrecht en met een startkans op te heffen met ingang van de winter van 15-16. Zodat wij al onze leden kunnen gaan uitnodigen om deel te nemen aan de volgende tocht. Dat het buiten nog altijd 12 graden is, telt nu even niet. Schaatser Erben Wennemars reed de tocht nog nooit en kan niet wachten. Het lijkt me echt fantastisch om een keertje te rijden. En nu nog als wedstrijdrijder. Dus ik wil graag nog achter de grote mannen aanrijden. En in ieder geval de illusie hebben dat ik echt mee kan doen. Maar over een paar jaar houden we dat echt op. En dan wil ik hem echt graag als toerrijder rijden. En ik ben lid, dus dan mag ik hem rijden. De eerste schaatsers gaan weg. Voorlopig blijft het bij dromen. En terugdenken natuurlijk ook aan de winter van 1997. Toen de Elfstedentocht voor het laatst gereden werd. 15 centimeter ijs is er nodig om hem door te laten gaan. En dat is ook genoeg voor de duizenden extra rijders die straks meedoen. Die 15 centimeter is in Sneek altijd lastig, omdat het ijs door de vele bruggen langzaam groeit. En daarom moet de groep schaatsers hier worden gesplitst. Ze komen vanaf de Zwetten, gaan ze hier rechtdoor. En we kunnen nu dus ook linksaf hier deze route. En nu het ijs ook nog? Dat is altijd wel een voorwaarde waar eerst aan voldaan moet worden. Geen ijzen, geen Elfstedentocht, dat is duidelijk. Maar als het ijzen nu wel is, en niet de komende winter, maar die winter daarop, ja, dan willen we heel graag al onze leden de kans geven om mee te doen. Ja, voorlopig hier geen Elfstedentocht in zicht. Wel anders is dat in Noord-Amerika. Sommige delen van de VS en Canada moeten ze een hele dikke winterjas aan. In Michigan bijvoorbeeld is in korte tijd ruim 60 centimeter sneeuw gevallen. In oktober was het nog extreem warm daar voor de tijd van het jaar. De temperatuur is binnen een paar dagen ruim 20 graden gedaald. Marco, ja, hoe gaan wij het weekend in? In ieder geval niet met sneeuw en ook niet met vorst. Met vrij hoge temperaturen. Want komende nacht bijvoorbeeld komt de temperatuur uit op een graad of 8. Dat is te warm voor de tijd van het jaar en heeft niets met de winter te maken. Het zag er nog veelbelovend uit vanmorgen. Een prachtige zonsopkomst. Maar in dit geval betekent het ook dat er een storing aankwam met regen. En die trekt op dit moment ook over het land. Als we naar de satellietfoto van vandaag kijken, zagen we hem ook keurig aankomen. Dit is die band met bewolking die eigenlijk vrij langzaam over ons land aan het trekken is. En er zit nu ook weinig oostwaartse verplaatsing meer in. Dat betekent dat we een beetje naar dit gebied moeten gaan kijken voor het weer wat onze kant op komt. Nou ja, en dat betekent dan ook dat het tamelijk bewolkt blijft met van tijd tot tijd regenval. Overigens is die regenval bij ons niet zo extreem. Dat wordt die wel weer in het noorden van Italië. Hebben we natuurlijk een weekje geleden, anderhalf week geleden ook al gezien dat er heel veel regen in korte tijd is gevallen. Nou, dat kan weer gebeuren. Op sommige plaatsen wel 100 mm zo in het gebied tussen Milaan en de Zwitserse grens. Nou ja, ook de zuidflank van de Alpen krijgt dan met die neerslag te maken. En daar zit dan hogerop uiteraard weer sneeuw bij. Rustiger in Oost-Europa, Noord-Europa en nog altijd ook wisselvallig weer Spanje, Portugal en de Britse eilanden. Nou, laten we naar Nederland gaan kijken. De neerslag, ik vertelde het al, die op dit moment aan het overtrekken is. Het noordoosten is er nog een groot deel van de dag, of zelfs nog nu, tot nu toe, verschoond van gebleven. Die regen kwam er vanuit het zuidwesten een beetje in. En we zien het langzaamaan wel wat opschuiven. Maar nog altijd geen neerslag in Groningen, Friesland en Drenthe. Dat blijft voor een deel ook zo vannacht. Maar uiteindelijk zal er toch ook wel een klein beetje regen kunnen gaan vallen. En dan vooral aan het eind van de nacht. Het wordt wat nevelig daar. In het oosten 7 graden, in het westen 8 of 9 graden. De meeste regen valt in het midden en in het noordwesten van het land, in Noord-Holland. Dan gaan we naar morgen kijken. Het blijft op de meeste plaatsen gewoon bewolkt. De minste neerslag valt in het noordoosten van het land. En uiteindelijk in de middag wordt het ook in het zuidwesten wat droger. Temperatuur ligt rond een graad of 11 en er staat een matige zuidelijke wind. Nou, dat gaat wel iets veranderen op de zondag. Het gemiddelde beeld niet, blijft bewolkt en regenachtig. Maar in het zuidwesten begint het voorzichtig al wat op te klaren. Die opklaringen winnen terrein, want na het weekende wordt het een stuk droger. Met flink wat zon en de beste dag wordt dinsdag. Tot zover dit NOS-journaal met als belangrijkste nieuws. De twee Turks-Nederlandse Kamerleden die niet meer deel uitmaken van de PvdA-fractie gaan zelfstandig door. Minister Asscher zegt dat hij er niet mee zit en dat hij vasthoudt aan de integratiekoers van de Partij van de Arbeid. Meer nieuws in Nieuwsuur om 10 uur op 2. Ik wens u een mooi weekend.